Want ik doog al van, het zal toch niet gescoept zien. Nee, Zoals de dukker in de een of andere kiertsuus. Ja, ja. Wel van... Ik ben het eerst heel netjes zelf kon vragen bij de gemeente toen we door waren, maar die snapten er niks van en die wisten niet wat ze ermee aan moesten. Toen zit een vriend van ons later van, oh, dat kon ik wel eens voor de regelen. En die had gewoon een splinternieuw bord besteld en gekregen. Leuk, ja. Ja. Is dat niet voormalig Oost-Duitsland? Ja. Is het een beetje de Meuteriertje-streek? De stad? Oh, de streek is heel mooi. Ja? De stad zelf, Geit, Het is een beetje grauw, een beetje een van industriestad is het. Ja. Maar de omgeving door is hartstikke mooi. Ja. Nou ja, we zullen weten dat we in Maasbree zien, want is dat op dezelfde manier tot stand gekomen? Dat beurtje? Is dat ook een cadeautje geweest? Ja, dat is een cadeautje geweest van een collega van mij. Ik heb zelf in de wegenbouw gezeten. En er was een collega van mij en die moest ergens in Bree wat opruimen, wegdoen. En toen zei ik heb een bord verdicht. Maasbree wil steken, anders ga je dat door het IJzer. Ik zeg, joh, dat wil ik wel. Dus dit is in de wegenbouw gezeten? Ja. Ja, ik ben daar begonnen als telefoniste, later maar administratie gedaan, loonadministratie. En ik heb er nog 5 jaar op het lab gewerkt, op een asfaltlaboratorium. Want in de wegenbouw wordt natuurlijk asfalt onderzocht weer en kwaliteit hebben. Ik kan me nog heel goed herinneren dat toen dat ZOAP, dat was toen iets enorm, dat was een revolutie. Ja. Het zeer open asfaltbeton. Ja. Daar moeten ze in Duitsland nog steeds enorm aan wennen. Dan kunnen ze het heel sporadisch het af en toe tegen. Ik vind het altijd zo'n overgang. Als ze van Duitsland Nederland in reis, dan kunnen ze in één keer weer de routewissers een stuk langzamer zetten. Hè? Ja. Maar heeft zich toch nog iets mee te maken gehad? Ik heb daar 5 jaar... met dat ZOAP bedoel ik? Met dat ZOAP, nee, dat was toen al. Dat bestond dat was toen al. Ja. Maar ja, gewoon... de kwaliteit van het asfalt onderzoeken en de steen en de zand onderzoeken die binnenkomen, die moeten aan kwaliteit voldoen voordat ze de asfalt in mogen en mengsels maken. Heeft het ook een rol gespeeld, want tegen is in de steenbusiness gezeten. Wie je elkaar hebt leren kennen? Nee, helemaal niet. Nee, maar ik heb eerst andere dingen gedaan en op een gegeven moment was het bij mijn andere werken iedere keer knommelen om tegelijk bouwvakvakantie te hebben. En toen zei ik zie gewoon een baan zoeken in de bouw. En toen ben ik als receptioniste begonnen. En zodoende... Dat is waar eenmaal, hè, de bouwvak. Want dat is niet echt meer, hè? Ja, toch nog wel. Ja, de bouwvak bestaat er nog wel. Ja. Maar wie heb je elkaar leren kennen, Gerard? Vroeger met Oet gewoon, hè? Ja? Ja. Wees er echt van Bree? Niemand. We komen allebei van Grubbevorst. Ja. Dus eigenlijk zit je geen plaghouders? Ja. En wie ziet je dan in Bree terechtgekomen? Gewoon dat we een huisje vonden wat we leuk vonden, wat we nog kosten verbouwen. Want hij wil wel iets doen waar nog wat mee te doen was. En, ik best wel een bouwvakker, ja. Ik heb niet een tweelingse hand. Nee, want er is, je moet zeggen, geen woont is schitterend. De kind ze wegkijken. En altijd warmte hebben van de zon. Ja. Hey. De zon in de zee. Want dan zitten we echt in die grieze tieën. En het is net alsof... Alsof de spreuk nou ter plekke even uitkomt. Want we stonden niet te praten en de zon breekt door. Het schijnt beter als gistermiddag. Hè. Toen stormde het hier. Ja. Dat zien de winters van tegenwoordig. Ja. Hey, wat stiert er nog op het verlanglijstje? Want je ziet het op zoveel plekken geweest. We doen het nou rustig aan. We blijven nou binnen Europa. Ja. We hebben eigenlijk op het moment niks geen plannen gemaakt. Dus nee, we zien wel. Oké. Ja. Dat klinkt weer echt alsof het een beetje achteroog leed, het reizen. Ja, dat grote verre reizen wel. En de rest, we kijken wel wie we eraan zien en wanneer we zijn en wat het weer duidt. Ja. Dus, vrijheid, blijheid. Ja, dat zeker. Ja. En waar kom je de tijd zo mee door? Wat zien de hobby's? Afgezien van... er ligt nog een petje van steurtjes. Ja, zeker. Van het motortreffen. Ja, daar zijn we 3 keer geweest. Dus we hebben 3 keer door tussen de motors gezeten. Ja. En wat is dat voor een vogel? Een adelaar. Een zeeadelaar. Dat is ook van die kant. Die hebben we van de kinderen gekregen. Die moet eigenlijk nog geen boete ergens op een hukje, op een tumpje komen te staan. Maar, op een stok. op een stok of op een
hukske van de daak, dat weten we nog niet. Maar wat zijn de hobby's, Mart? Want het is geen weer een motor te rijden nou. Nee, maar de hobby is nou veel rustig puzzelen en ik vind hem wel goed met een koud weer. Nee. En die twee rechterhanden van dich dan? Ja, die heb ik nou weer. Nee, maar het is niet zo dat je altijd wat te knommelen moet hebben. Nee, niet meer. Nee, hè. nou niet meer, nee. Nee, dat kan ook goed heel rustig stilzitten. We doen heel rustig aan. Krant lezen, puzzelken maken. Ja, ik fiets naar dorp voor boodschappen te doen en Ja. koken. En ja. Gezellig samen. Ja, zeker. En het gaat nog allemaal goed? Oh, ja. Ja, want je ja. ziet de opa en oma. Ja. Ja. Kinderen en kleinkinderen een beetje in de buurt. Nee. Eén dochter woont in Breda en de Oh. andere woont in Aalriksel. Oh, Ja. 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 Zolang ze nog auto kunnen rijden, komen we overal, hè? Ja. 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 En zien ze ook dukkerij? Ja, ook. Net Ja. hoe De je het fietsjes te doet. zien wel, hè? Ja, maar die kunnen ondergaand weg, want dan zien ze al uit. Oh, Ja. wie oud zien ze? De oudste is 14 en de jongste is 6. Oh ja. Ja, Ja. dan kan een driewieler wat de deur. Ja, ja. Ja. Hey, en wij hadden er iets met Boeddha. Wil je allebei wel? Ja, ik heb heel veel boeddha's in het Die toestel. hebben we gekregen. Die hebben Ja, we dat moet eigenlijk ook, hè? Want hij Ja. moet ze... Nee, dat hoeft eigenlijk Dat is niet. niet meer zo'n, dat zeggen ze maar. Maar die hebben we gekregen. Hij moet wel naar een deur kijken. Dat zeggen ze wel. Ze zeggen wel, de Ja? boeddha moet Ja, nog hey. een open deur kunnen kijken. Ja, Oké. ja, daar hebben we ook boeddha's staan. En En- ja, Maar waarom is dat? dat vinden we gewoon mooi. Nee, maar waarom moet een Boeddha door een deur Dat weet kunnen ik kijken? niet. Nou, een Dat deur. ze- Nog een deur? Ja, Ja, ja. ja. Dat is een opening. Ja. Het zal wel iets van de boeddhisme Ja. uitzien hier. Dat hebben we ook alleen maar gehuurd. Maar verder heb je ook niet in het boeddhisme verdiept. Nee. Nee. Want er zijn enorm veel Boeddha's staan Mhm. bij mensen in Den Hof. Die hebben... Maar je vindt het gewoon leuk. Geen vinger gewoon. De hele zoren, ja. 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 Zitten we toch weer in de Stijn. Ja, dan zitten we weer aan de Stijn. Ja. In de boksen. Ja. In de boksen, ja. Ja. Ja, en binnen hebben we ook nog, en daar hebben we het ook nog in de store. Ja, In de ja. boerderij door. Mhm. En een paar kleintjes. Mhm. Dat was ook in Indonesië geweest, hè? Ja. Hoe kunnen ze door nog weer aan, Een mensen? rapport. En de bord dat staat bij die op de pool. En Die de dan, nieuwe- Oh die ja, dan dat de klopt. pool. Ja. Ja. Ja, wat heeft nou het meeste indruk op gemaakt? Van die met reizen. met al die verre reizen. Het is allemaal mooi. Elk land heeft zijn Ja. dingen. Soms veel er ook wel iets tegen. Dat is dan, ik wil bijvoorbeeld heel graag naar Jamaica. Dan ga je echt zoiets van, ik wil een keer naar de reggae, naar Jamaica, naar Bob Marley. Maar die mensen door, die mentaliteit, die viel heel erg tegen. Per dag Ja, schoten ze er aan de kapot. Oh joh, met geweren en weet ik wat leven Wat, erom. ja. En, Dat ja. was heel erg. Ja. Mhm. Maar daar Oh. ziet je dus wel geweest. We zijn er geweest, ja. En Ja, dat ja. was een afknapper eigenlijk. Nou, even knap. We hebben ook heel mooie dingen gezien. Ja. Maar gewoon de mentaliteit van de mensen, wie ze dicht benaderden en als ze wat vroegs en dergelijke. Ja, dat is ons tegengevallen. Ja, En als ze nog eens ergens een keer terug zouden mogen Ja. gaan. ja, dan toch weer Amerika, denk ik. Ja. Oké. Ja, Want? Ja. In Indonesië was ook mooi. ja. Maar dan zie je dan een hero en de bouwpater, zeg maar. En toen zijn we doorheen gegaan, maar dan dus ook pas het echte Indonesië. Ja, ja. We doen echt naar die arme mensen toe, ja. Dat Ja. was ook wel heel indrukwekkend om dat gewoon allemaal een keer te zien. Ja, En de Heroen, ja. die leeft ook nog? Nee, dat is inmiddels overleden. Oké. Ja. Ja. Mhm. Die had ook een gezegende leeftijd bereikt. Ja, die is op een gegeven moment teruggekomen naar Nederland voor Oh. zijn gezondheid en is hij vorig jaar gestorven, ja. Ja. Mhm. Die moet je toch terug naar zijn roots. Ja, nou vooral vanwege de zorg, denk ik. Hè. Ja. Hij minder toch dat hij beter verzorgd wordt als door. Maar in ons ogen had hij gewoon beter door kunnen blijven. Tussen zijn eigen mensen, want hij had zo'n heimwee naar die mensen door. En ja, als ze vanaf die 25e door gewoond is en dan komt ze op die 70ste terug, dan, dan vindt ze hij ook niet meer wat ze toen achtergelaten is. Hè. Ja. Nee. We gaan ook achterlaten. Ja? Ja, Nou, als je het goed vindt. ik vind Wat het goed goed. te drinken hebben. Wat heb je in de aanbieding? Ja, dat was het er wel horen. Ik weet zeggen, als je geen koffie of thee hebt,
Of wil ze, ja? Ja, even opwarmen, jongens. Ja, het Sunke is weer verdwenen. Dus, Ja. Nee, ja, ik vond het heel leuk, want het is echt een bonte verzameling. Volgens mij gaat het binnen ook nog ver. Ja, juist binnen is het ook een bonte verzameling. En we hadden nogal van verhalen en aan ieder dingetje zit wel een verhaal vast. Dat is echt heel leuk. Ja, dat klopt. Ja. Dankjewel. Ja, hier gedaan.